champagne? Lijkt me wel. Wat is dat? Ja, dat is de baby van. Met camera, die heb je toch ook wel mag kopen? Hè? Voor kleine mensen. Oh. Die heb je niet? Nou, hoe werkt dat? Kijk. Voilà. En nu? Nou, zie je. Wat zie je nu dan? Is het jullie in bed? Ja. Waarom weet ik dat niet? Ja, ik heb hem bewust natuurlijk even meegenomen om te testen. Dan kan ik lekker uit eten gaan en dan kan jij... Dan kan ik een keer oppassen. Ideaal. In de gaten houden. En heb je ook wel zo'n matje eronder? Die zeg maar in de gaten houdt of die nog ademt. En als dat dan niet gebeurt, dan gaan zeg maar de alarmsignalen af. Ook niet? Nou, daar heb je al van gehoord? Nee. Daar zit ik nu aan te denken. Wat is dat dan? Dat is een soort plastic, ja, een soort plaat. Die leg je onder zijn matras en dat is zo gevoelig... dat hij precies voelt of hij zelfs nog ademhaalt. Zo snel, zo gevoelig is dat. En als hij niet meer ademhaalt, dan gaan alarmbellen af? Na 10 seconden, als hij geen beweging voelt, gaat de hele toeters- en bellensignalen gaan af. En dan weet je dat je even naar boven moet. Cheers. Op de gezondheid van je kind. Mees, op jou, schat.